Ik ga vandaag naar Deventer. Ik ga naar Sensora fabriek. Daar hebben ze soda. Nou, wordt een hele leuke dag. Ik heb er erg veel zin in. Terwijl ik naar Bob zoek in de fabriek, vertel ik meteen een kort verhaal. Het verhaal van dit bijzondere familiebedrijf. Want Sensora is al in 1876 opgericht. Anthony Johannes Schoenmaker, kijk, hier heb je hem, neemt dan een kruidenierszaak over hier in Deventer. En al snel ontpopt hij zich tot meer dan een kruidenier. Daarom start hij in 1908 een zeepfabriek, wat later in 1917 Sensora wordt. Door de jaren heen groeit en groeit het bedrijf en dan in 1936 begint Sensora met het maken van kristalsoda. Je weet wel, die ouderwetse vertrouwde soda voor onze schoonmaak. In 1969 krijgt het kindje ook een naam: Tricel. Hoi, jij moet Bob zijn. Hallo, ik ben Bob inderdaad, van Sensora. Welkom in onze fabriek. Leuk je te ontmoeten. En ik heb zoveel gezien. Ja. Kan jij me alles vertellen over soda? Uiteraard, ik kan alles laten zien. Ja? Ja, zeker. Laat maar zien. Oké, ja, daar gaan we. Ik ben natuurlijk een hele grote fan van soda. En al generaties lang, want mijn oma, mijn moeder en ik. Maar ik zou toch iets meer willen weten van hoe wordt nou soda echt gemaakt? Eigenlijk is het best simpel qua proces. We hebben een silo gevuld met natriumcarbonaat. Dat is de basis voor de soda. Dat wordt naar een oplosketel vervoerd en vervolgens komt er water bij vanuit een andere ketel. En dat wordt met elkaar gemixt. Maar dat blijft dus nat, of dat wordt nat, want je hebt toch ook droge soda? Klopt inderdaad. Wij hebben in onze productie natte soda en dat doen wij eigenlijk bewust. Daar hebben we een aantal redenen hebben we daarvoor. Sowieso lost de natte soda sneller op. Daarnaast is het ook zo dat het veiliger is voor het te reinigen oppervlak. Dus het is minder agressief dan Het is minder agressief. Hè? Oh, ja. Je hebt de droge soda inderdaad, dat is de pure soda. Maar wij voegen al een juiste hoeveelheid water toe. Zodat het inderdaad minder agressief is. En je dus ook eigenlijk geen risico hebt in het schoon te maken oppervlak dat het bijvoorbeeld aangetast wordt. Maar komt het daardoor ook dat er klonten in het pak zit? Dat is inderdaad waar. Hè? Wij kristalliseren de soda. Dus dat is een proces. Hè? Dat water en de sodiumcarbonaat, dat wordt gemixt en dat wordt gekristalliseerd in een ketel. En dan krijg je de sodakristallen. Dat zijn eigenlijk ook de kristallen die je ziet in de zakken in de supermarkt. Oh ja. En ja, dat heeft de neiging dat het water wat aan elkaar gaat vormen. Oké, dus als je een hamer hebt, geef je een paar fliks met dreunen. En dan is het weer soepel inderdaad en dan kun je het weer gebruiken. Ja, Oh, ja, maar het dat hoort klopt zo inderdaad. te zijn. Ja, Hartstikke nee, dat goed. hoort inderdaad zo te zijn. En een andere reden waarom wij de natte soda hebben, is dat het gewoon duurzamer is. Sowieso natuurlijk het sodaproduct ten opzichte van alle chemische schoonmaakmiddelen die er zijn in de markt. Maar ook ten opzichte van de pure soda is de natte soda een duurzamer product. We hebben dus de natriumcarbonaat en het water hebben we in een oplosketel samengebracht. En vervolgens gaat het naar een volgend station waar het wordt gekristalliseerd. Dus daar worden echt de sodakristallen gevormd die je ook in de zakken terugvindt. Dat wordt eigenlijk gedaan om het klaar te maken voor gebruik. En vanuit die ketel gaat het naar de verpakkingslijn. En daar wordt het verpakt in de verschillende verpakkingsmogelijkheden die wij hebben. Maar die verpakking, Ja. is dat ook een beetje milieuvriendelijk? Dat is zeker milieuvriendelijk. Oh, het is zo. een plastic zak en misschien is dan de eerste reactie van ja, het is plastic, hè, Dacht ik ook. kan dat niet op een andere manier? Sowieso kunnen we dat niet op een andere manier doen, want er zit water in het product. Dat kun je bijvoorbeeld niet verpakken in een kartonnen verpakking. Maar het materiaal wat wij gebruiken, het plastic materiaal, dat is een zogenaamd monomateriaal. Dus dat bestaat uit één type plastic en is daarmee gewoon 100% recyclebaar. Kan je me ook zeggen van
Wat is nou het beste wat je kan schoonmaken met soda? Het eerste wat je in je hoofd komt. De ontvettingskracht van soda, dat is het grootste pluspunt. Ik zou zeggen, er is geen ander middel die zo goed ontvet dan soda. En ja, dat werkt al generaties lang, zou ik willen zeggen. De productie is natuurlijk veranderd. Vroeger werd het op een andere locatie geproduceerd. Nou ja, we zijn uiteindelijk uit ons jasje gegroeid en we zijn naar een nieuwe fabriek gegaan. Het is allemaal grootschaliger geworden, maar in de basis is de receptuur altijd gelijk gebleven. Nou, dit heeft veel indruk gemaakt. Prachtige fabriek. Al meer dan 100 jaar die soda die hier gemaakt wordt. En nog even vertrouwd als vroeger. Echt geweldig.